Het is fijn een degelijk schip te hebben. Dat je niet zo bang hoeft te zijn als er een golfje komt. Bishop's Rock weer veilig gepasseerd. Einde van de chillies. Toen ik hier met Pascal was, was de wind stil. Alles veranderd. Prachtig gezicht. Wat een geweld. Prachtig. Heerlijk, solo. Geen zorgen met anderen. Geen verantwoording. Gewoon jezelf in het bootje. Daar links achter op de boot zie ik nog een droog plekje. De zee is mooi. Hij is niet eens woest. Mooie kleur. Groen, blauw, wit koppen. Ik ben nou naar de Chili's getrokken. Ik ben voorbij Brest. Daarom ben ik een beetje uit de invloed. Eerst werd ik een beetje ingetrokken, op de stroom tegen, en daar de stroom mee, dan word ik er uitgekomen. Ik denk dat bij de volgende paaien ben ik al ver genoeg weg, maar dat weet ik niet zeker. Geen witte koppen. Lopen zo lekker in de nacht. Goedemorgen Nederland, we zijn weer. Chili's vertrokken vanochtend om 11 uur. Het is nu 3 uur. Ik heb even 3 powernapjes gedaan. Het doet me goed. De wind is van 5 naar 4 gegaan. Dus het is ook lekker rustiger op het water. De golven zijn nog groot en het gaat nog tekeer, maar het is een stuk rustiger. We gaan zo richting Golf van Biscayen. Een beetje in het midden. Niet Brest, niet Vigo, maar een beetje in het midden daartussenin. Als het goed is, draait morgen de wind een beetje en dan moeten we overstag. Of misschien kunnen we hoger aan de wind, of precies weet ik het ook niet. Dan komen we weer bij Vigo uit. Dat is de planning. Prachtig uit. Ik heb één rifje staan. En de Genoa een heel klein stukje ingerold. En het zaantje gewoon neergezet. Ik zit super te genieten. Het is gewoon prachtig. Het is een al lekkere zeilavond. Het is cool. Iedereen wil zo zeilen. Het is gewoon prachtig. Richting de golf van Biscayen. Heel berucht. Maar ik geloof dat het een goede wind wordt. Je hebt ruimte. Eén boot! 24 mijl, één boot. Zit hij net bij mij in de buurt? Dan vergenten gezien. Stormeeuw, een heel klein vogeltje. Zwart vogeltje. Een soort zwaluw, grote zwaluw. Ben ik met een heel klein bootje op een heel groot stuk. Dus het is nog een heel eind. Het is nog 100 meter diep hier, dus nog geen oceaan. Maar het geeft wel al een vrij gevoel. De eerste boot is op 12 mijl. En die ga ik dadelijk passeren op 5 mijl. Dus dat is ook geen zorgen. Geniet van het leven. En hopen dat we een dolfijntje zien, want die zitten een beetje rond dit stuk.